kindervakantiewerk Wansum bestaat dit jaar 45 jaar. En dat werd dinsdagochtend feestelijk afgetrapt. Nou, jubileumeditie, hè? Dus we wilden iets speciaals doen. Dus we dachten, we maken er een knallend festival van. En ik denk dat we dat voor de donderdag aardig goed hebben geregeld met een band en een DJ. Ja, we hebben 160 kinderen. Vandaag zijn ze foodtrucks aan het bouwen. En zij mogen donderdagavond zelf eten serveren in hun eigen foodtrucks. Dus dat is nu echt wat we anders doen dan andere jaren. U doet al langer vrijwilligerswerk hier bij Kindervakantiewerk. Hoe lang doet u al mee? Dit is weer het eerste jaar, maar toen de kinderen klein waren van mij heb ik ook 8 jaar dit ook gedaan. En waarom bent u teruggekomen? Nou, mijn zoon doet ook weer mee met de kleinkinderen, dus ik vond het wel leuk om weer mee te doen een keer. Als groep 3 leerling ben ik begonnen, alle jaren meegedaan. Daarna als AA doorgestroomd. Ettelijke jaren, toen ik oud genoeg was, de jongens begeleid. Als tussenschakel tussen het bestuur en de AA's. En uiteindelijk toen een bestuurslid gestopt is, waar mijn vader nog heel veel meegewerkt heeft, wou die graag hebben. En hij gevraagd hebben of dat ik zijn functie over wou nemen. Zo ben ik eigenlijk in het bestuur terechtgekomen. Er is in de loop der jaren wel het een en ander veranderd. Zelf begonnen we altijd met een kindermarkt. Ja, uiteindelijk was dat niet meer zoveel animo voor, dus is dat een beetje weggeëpt. Toen hebben we toch wel lang gezocht naar een alternatief waar we mee konden starten. En het huttenbouwen, daar zijn we een jaar of 7 terug mee begonnen. En dat is een terugkerend iets wat de kinderen gewoon ontzettend leuk vinden. Ja, en dan krijg je, omdat we een jubileumeditie hebben, is de sportdag die ik ook organiseer van de donderdag naar de woensdag verplaatst. Ja, en dat start morgen met het touwtrekken, wat ontzettend fanatiek gaat. Het touwtrekken en het jeep duwen, dat is toch wel die vibe die er dan bij komt kijken als ze toch hebben gewonnen met touwtrekken. Ja, dat vinden ze toch wel echt gaaf. Op vrijdag hebben wij 's ochtends een ochtend voor de peuters en de kleuters. En 's middags sluiten we dan de middag weer met alle groepen af. De leiding doet nog een spel. En kunnen ze de laatste punten nog bij elkaar sprokkelen. Het concept is eigenlijk al jaren hetzelfde. Dat was al toen de bij ons de kinderen klein waren. En wat denk je dat het voor de gemeenschap betekent, voor het dorp? Ik denk dat het heel veel samenbrengt. Doordat de kinderen ook met verschillende bij elkaar in groepen worden geplaatst, met verschillende leiding die erbij zit, krijg je hele leuke mixen. Het is gewoon leuk om te doen met de kinderen wegen optrekken. Dus, Nou, je ziet toch de samenhang met Meerlo, met Geisteren en Wansum. Dus die kinderen kennen elkaar toch al van het voetballen, van school. En de regelmaat die weer terugkomt in het leven. Dus daarom zijn we ook blij met de laatste week in de schoolvakantie. Dat die kinderen weer een beetje regelmaat krijgen. En wat maakt het dat je zoveel jaren betrokken bent gebleven hier bij Kindervakantiewerk? De energie die je eruit pakt. Het kost een hele week energie voor jezelf. Je bent kapot als de week om is. Alleen je haalt zoveel energie uit als je de kinderen hier zo ziet knutselen en iedere dag met een smile naar huis ziet gaan. En dat hun ook moe en voldaan zijn. Daar pak je heel veel energie uit en dan ga je door.